Het was een gesloten samenleving, dus alles ging ook om het leger. Je ging naar de winkel van de landmacht. Mijn vrouw kon voorkeur Noord-Duitsland, dus dat klikte behoorlijk goed, zodat ik mij kon richten op een tamelijk zware baan. Dus ook de gezinnen waren helemaal opgenomen als het ware in de militaire organisatie. Mijn vrouw ving mij dan 's avonds op thuis en hadden het er veel over. Ik denk dat dat mijn geluk was van de beslissing, want daar kon ik het ook goed volhouden. Dat was iets waar sommige mensen heel veel moeite mee hadden. Dus die vereenzaamden, die trokken zich terug. Dan had je dus ook verder eigenlijk niks. Het roddelcircuit of problemen die er zijn die niet werden uitgesproken, dat voelde je, dat leefde. Dus je kwam niet makkelijk los van je werk. Daar moest je heel zorgvuldig mee omgaan. En dan zag je die vereenzaming en dan zag je de depressies komen, voornamelijk bij de partners dan. Met je goede en je slechte dagen natuurlijk. Maar ja, je merkt gewoon, er wordt hier gewoon net even iets meer georganiseerd voor de kinderen. En inderdaad voor de vrouwen van de mannen die op uitzending zijn. En er wordt gewoon bij allerlei dingen, zoals Pasen en Pinksteren, dat soort dingen, wordt gewoon net even iets meer aandacht aan besteed. En dat je gewoon met de kinderen kan eieren zoeken op de kazerne. Dat soort dingetjes allemaal. Ze zorgen dat er altijd wel iets leuks is. Das Hollandhaus, das Gemeinschaftshaus für alle Niederländer, organisiert alles Mögliche für Jung und Alt. In jedem Jahr werden die Freiwilligen mit Musik, Essen und Trinken geehrt. Der Freiwilligenabend ist außerdem eine gute Gelegenheit, sich von den Familien zu verabschieden, die Seedorf verlassen. We hebben toen veel er thuis over gesproken. Is het niet tijd om terug te gaan? Want we hebben iets moois afgesloten. Ga je nou weer een nieuw avontuur in? We hebben gekozen om te blijven. Omdat we toch iets te krap vonden om weer terug te gaan naar Nederland. Mijn zoon zou toch nog niet het voortgezet onderwijs gaan doen. Dat vonden we eigenlijk het moment waarop we zouden zeggen, nou, laten we dat in Nederland zoeken. De kinderen die wij hier hebben, leven in een ontzettend beschermd milieu. Het zijn witte scholen. Deze kinderen zijn zo beschermd en dan is het goed voor deze kinderen, die hier toch eigenlijk in een vrij luxe situatie leven. Dat kan ik eigenlijk wel stellen, materieel zeker. Dat die kinderen ook eens een kijkje nemen over de grenzen heen, hoe het elders in deze wereld is. En ik vind het altijd leuk dat er zoveel enthousiasme is en dat er altijd zoveel vragen na afloop zijn. Misschien breng ik dan teweeg een beetje bewustwording. Dus ook de school besteedt de nodige aandacht aan uitzendingen of langdurige oefeningen. Er is een hoop bespreekbaar en dat is heel positief. Omdat alles te maken had met die gemeenschap, een hele kleine gemeenschap, werd relatieproblematiek sneller zichtbaar. Dat het een beetje hoge drukketel noemde ik Seedorf eigenlijk maar. Van wat er in Nederland ook zou kunnen gebeuren, alleen veel later of over veel meer tijd. Dat gebeurde daar allemaal in veel kortere tijd en heftiger. Dat is een relatieproblematiek. Eenzame vrouwen, vond ik. Nee, ik heb zoiets van, ik heb het leuk gehad. En straks begint het echte leven weer, zo voelt het. We hebben gewoon een lange vakantie gehad. Well done! En het slaat op de vele jaren dat jullie gegarandeerd vuursteun hebben geleverd voor de 41e brigade hier in Seedorf. Der letzte Schuss der 41. Abteilung Feldartillerie fiel am 19. Mai 2005. Diese erste aufzulösende Einheit aus Seedorf machte daraus einen stimmungsvollen Moment auf dem Schießgelände Munster in der Nähe der Lüneburger Heide. Op de afdeling Santa Barbara en ons wapen.
Hiermee neem ik het commando terug over 41e afdeling veldartillerie. Met de opheffing van de 41e afdeling veldartillerie komt na ruim 50 jaar een eind aan het bestaan van een eenheid waar de Koninklijke Landmacht met recht altijd trots op is geweest. De afdeling heeft zijn sporen ruim verdiend, niet alleen op artilleristisch gebied, maar ook op het operationele vlak. De artillerie, zoals die na deze herstructurering uit zal zien, zal een paradepaadje zijn voor de KL. Is dus de 41e afdeling 1 juli 2005 gesloten. Ik heb daar aan meegewerkt, omdat het mijn taak is dat dat personeel werd ondergebracht op een nieuwe arbeidsplaats. Dan zie je die hele film aan je voorbij komen. En dan ben je dus bezig om die eenheid op te heffen. Dat vind ik een totaal verkeerde beslissing, als ik zo heel eerlijk mag zijn. Het sluiten van Zeedorf is na de val van de Berlijnse muur en kort daarna het opheffen van het Warschau-pact natuurlijk een logisch gevolg van die gebeurtenis. Het is zeker jammer, dat kan ik niet ontkennen. Ik denk dat dat ook gedeeld wordt door alle inwoners van de kazerne. Als we steeds meer gaan samenwerken, dat het ook goed is dat Nederlandse troepen op Duits grondgebied zijn. Bij het vallen van de muur was ik hier commandant van de Nederlandse troepen. En toen zijn wij ook naar Bonn geroepen. En toen heeft men gezegd van, luister goed, wij willen graag dat de geallieerde troepen in Duitsland hun locaties blijven bezetten. En de reden daarachter was dat men Europa nooit meer bang wilde laten zijn voor een groot Duitsland. Dat was de achterliggende gedachte. Maar iedereen wist wel dat er om de 3 jaar de discussie zou op gang komen over het wel of niet handhaven van troepen in Duitsland. Helaas, het was een financiële kwestie. Het is niet meer terug te draaien, maar ik vind het heel erg jammer. Ik verhuis nog met onze eenheid mee naar Oorschot. En ik heb een contract tot december 2006. En daarna ga ik een vervolgfunctie doen, waarschijnlijk als instructeur op een schoolbataljon of ergens anders. Als het hier ophoudt voor ons, dat is in januari, dan gaan wij naar 100 BNT en naar 110 Boskompie heet dat nu nog. En dat wordt straks een FD-kompie. En daar gaan we een peloton van uitmaken. Onze eenheid die gaat naar Oorschot. Als Zeedorf gaat sluiten, ja, daar ga ik dan ook naartoe. Het is vlak bij mij, dus heb ik mazzel mee. Een tijdperk komt tot een einde. Per 1 januari aanstaande worden de eenheden van de 41e gemechaniseerde brigade overgedragen aan Nederlandse eenheden. Althans, eenheden in Nederland. Generaal, hiermee geef ik terug het commando van 101 Tankbataljon. Hiermee neem ik terug het commando over 101 Tankbataljon. Stationiert bei der neuen Brigade, 43. in Havelte. Die Ärmelausmusterung ändert sich. Ons eerste huis als kapitein. Ja, toch is het heel erg veranderd als je het nu ziet, hè? Ja, de omgeving is veranderd. Hiernaast woonde toch een? Dat was een advocaat, dat was meneer Ebel, met zijn vrouw. En hij was dus diegene die altijd tegen mij zei van... Nelke, jetzt is Mittagruhe. Die kinderen moesten in en thuis. Ja, ja. Dat was hij. Oma! Oma! Wij komen hier regelmatig op bezoek. Omdat mijn zoon is hier blijven wonen. Die woont hier al een jaar of 16. Die Kaserne verlassen, hat man das ja in Demonstrationen, in starker Demonstrationsweise gesehen, wie die Bevölkerung mit den Niederländern verbunden waren und das auch zum Ausdruck gebracht haben durch ihr Erscheinungsbild, indem sie demonstriert hat für die Niederländer, dass sie vor Ort bleiben. Und ich meine das richtig erwärmend, zu sehen, wie zahlreich sie zu dieser Kaserne gekommen sind. Ja, die Niederländer stellen natürlich einen großen Bevölkerungsanteil in dieser Region dar. Allein die Einwohnerzahl von Zeven wird zu 15% von den Niederländern gestellt. In den 43 Jahren hat sich aber auch vieles an Gemeinsamkeiten entwickelt. Es ist hier in dieser gesamten Zeit deutsch-niederländische Geschichte aufgearbeitet worden. Die niederländischen Familien haben sich in unserer Stadt integriert. Sie sind in verschiedenen Nachbarschaften, in Vereinen tätig. Und
Das wird sich natürlich in der Zukunft negativ auszahlen, wenn die Kaserne hier in Seedorf geschlossen wird. Nou, met alle respect voor de mensen in Seedorf, het is natuurlijk een klein stukje van Duitsland. Duitsland en Nederland zijn buurlanden en die hebben een prima relatie en dat zal zeker ook zo blijven. Het is natuurlijk vervelend voor de gemeenschap in Seedorf dat de Nederlanders daar weggaan. Het is voor de Nederlanders zelf ook niet leuk. Maar voor de Nederlanders komen Duitse militairen in de plaats. En ik denk dat de economie daar gewoon door zal dragen. Es wird sich einiges verändern. Das muss man sicherlich zur Kenntnis nehmen. Wir freuen uns natürlich, dass die Kaserne Seedorf wieder mit Bundeswehrsoldaten gefüllt wird. Aber es ist etwas anderes, weil diese beiden Kulturen in der Zukunft nicht mehr so intensiv zusammenarbeiten können, wie das bisher gewesen ist. Unsere Familie findet das eigentlich sehr schade, weil wir doch links und rechts hier nette Familien hatten, mit denen wir gut ausgekommen sind. Und wir bedauern das eigentlich sehr. Nou, de militairen die normaal in het normale ritme van overplaatsingen altijd zijn meegegaan, die worden daardoor niet benadeeld. Nee, die krijgen weer een nieuwe functie in Nederland. Maar diegenen die hier langdurig hun functie hebben vervuld, en dan denk ik met name aan de burgers, de burgerambtenaren, ja, en onderwijzers, die zullen daar zeker nadeel van ondervinden. Ik heb altijd op de kazerne gewerkt en dat stopt. Mijn man die heeft Duits werk en dat is zeker. Dus het huis raak je ook niet zo snel kwijt, dus wij blijven hier. Ik vind het sluiten van Seedorf vind ik eigenlijk wel jammer. Het was toch altijd iets waar we nog wel eens naar teruggegaan zijn. We hebben er ook veel verhuizingen op de kazerne gedaan. Dat is toch allemaal wel erg bekend. Het was voor mij ook wel leuk om gewoon weer eens een keer Nederlands te praten. Want ik praat eigenlijk alleen maar Duits. Als je het ergens naar je zin hebt en de dingen die veranderen allemaal zo drastisch, dan is dat niet leuk. Dat het wel een gemis is voor de Duitse gemeenschap als de Nederlandse militairen hier alle weg zijn. Während der Flaggenparade am 30. April 2005 erhält der Leiter der niederländischen weiterführenden Schule im Beisein der niederländischen Gemeinschaft einen königlichen Orden. De poetsvrouw van de 41e afdeling in juni 2005. En zij zei, nou, ik heb nog werk, maar het is voorbij. Ik ga wat anders doen. Ze mag terugkeren bij die kazerne. En er komt dan een Duitse eenheid, zei ze. En ze mag dan verder blijven. Maar zij heeft 25 jaar als poetsvrouw bij die afdeling gezeten. Ik denk dat het voor haar enorm ingrijpend is. Want ze krijgt opeens geen Nederlanders meer over de vloer. Het is toch een andere cultuur die je binnenhaalt. Het is voor ons ook een ramp. Want kijk, ik had zelfs niet eens zo erg het gevoel dat ik in Duitsland zat. Waarom niet? Omdat op een gegeven moment waren 10% van de bewoners van deze regio, dat waren Nederlanders. Dus je had overal je Nederlandse netwerken nog. En dat vervalt straks. Ja, niemand is daar gelukkig natuurlijk. Mensen die daar gewerkt hebben en die trots waren op het werk wat ze deden en het resultaat daarvan, die vinden het helemaal niet leuk dat het gesloten wordt. De Nederlandse militairen zijn daar niet blij mee. De bevolking in Seedorf die had ook uitstekende contacten met ons en wilde dat graag in stand houden. Ich bedauere es sehr, muss ich sagen, ne? Dass man dann hier, man hat sich hier ein Haus gebaut, ne? Mit netten Leuten links und rechts, und wenn dann alle so nacheinander abziehen und man dann hier sozusagen wieder alleine wohnt, ist es natürlich nicht ganz so schön, ne? Kinderen die gaan straks naar een Duitse school. Dus dit huis is ook van ons.
Die Aufhebung der Dienstpflicht bedeutete auch das Ende des berühmten Orchesters der Limburgischen Jäger 1995. Die Musiker kamen im Juni 2005 ein letztes Mal nach Seedorf für ein Treffen und einen allerletzten Auftritt in Zeven. Zum letzten Mal marschieren ungefähr 1500 Soldaten der Kaserne Seedorf durch Zeven. Die Route führt durch das Zentrum zum Rathaus. Dort wird von deutschen und niederländischen Autoritäten das Defilé abgenommen. Willkommen im Zevener Stadtpark. Vor 43 Jahren marschierten die ersten niederländischen Einheiten durch die Langenstraße entlang dieses Parks nach Seedorf. Um die 43-jährige niederländische Präsenz in Zeven zu symbolisieren, wurde speziell zu diesem Zweck ein Kunstwerk in Auftrag gegeben. Es fand seinen Bestimmungsort im Stadtpark von Zeven, mitten im Ort. Im Kunstwerk ist ein stilisierter Greif abgebildet, das Symbol der Seedorfer Truppen. Unter Begleitung von militärischer Musik wird es enthüllt und dem Bürgermeister von Zeven übergeben. Ein weiterer stiller Zeuge der niederländischen Vergangenheit im Norden Deutschlands. Eine nostalgische Holzbrücke, von den niederländischen Soldaten erbaut, führt über die Oste. Eine Kanu-Anlegestelle, für den Tourismus nicht zu entbehren, angelegt von Seedorfer Pionieren. Der Spielplatz im Zevener Wald wurde auch von Seedorfer Truppen errichtet. Ein Magnet für alle deutschen und niederländischen Kinder der Umgebung. Stille Zeugen der niederländischen Unterstützung in der Region. Stop! In orde van inspectie! Dames en heren, ik kan mij heel goed voorstellen